Dit is dan de huiskamer op donderdagmiddag. De huiskamer van Scoop bij Trefpunt Elisabeth en de Hofkampstraat 96. We hebben van 1:30 tot 4:00 een gezellige huiskamer. Waar mensen dan bij elkaar komen en elkaar ontmoeten. En voor een spelletje of voor een knutselmiddag. Om gezellig gewoon thee te drinken, elkaar te ontmoeten. Hier de huiskamer van Trefpunt Elisabeth, daar gebeuren nog veel meer. Ja, we hebben nu ook hier activiteiten die door de week worden georganiseerd. Nou, hier wordt ook Engelse les, Franse les gegeven, Tai Chi op dinsdagochtend. En samen online, dat is computerles op de woensdag en de vrijdagochtend. Ik doe het samen met een aantal vrijwilligers die hier zijn en die helpen op zo'n middag aan mee om een gezellige middag van te maken. Ik ben hier vrijwilliger sinds februari van dit jaar. En ik ben hier om mensen te begeleiden en om gezellige middagen met elkaar te hebben. Ja, dit is natuurlijk wat er bijzonder is, dit is de week van de ontmoeting. Dus dan hebben we speciale vandaag dat we even bij stilstaan. Hier kun je elkaar ontmoeten. Je kan verder met elkaar afspraken maken om elkaar buiten de huiskamer te ontmoeten. Dat is ook wel eens gebeurd hier. Dat een leuke gesprek is ontstaan tussen twee mensen. En die zijn ook verder naar hun eigen appartement hiernaast om verder bij te kletsen. En dat was heel leuk om te zien dat je dat en over kunt houden van zo'n een vriendin of een vriend. Is huiskamer Elisabeth de enige huiskamer? Nee, we hebben als Scoop zijn hebben we nog meer huiskamers. Wij hebben een huiskamer bij de MFA DOC aan Sumatraplein 1. Daar hebben we een huiskamer op de maandagmiddag van 1:30 tot 4:00. En we hebben ook op Schelvorst een huiskamer. En op Alderinshoek hebben we een huiskamer. Wordt het druk bezocht? Kom nog meer. We hebben dus wel vaak zo'n 8 à 10 personen. Maar iedereen is welkom. Iedereen kan hier ook komen. En of je nou hier dichtbij woont of je komt van de andere kant van de stad. Het maakt altijd niet uit. Iedereen kan hier binnenkomen lopen.